naast mij staat iemand en die kan alles vertellen over wat hier te zien is. Vind jij het aanwinst, Monique? Ja, ik vind de maquette zeker een aanwinst voor het museum. We hebben er heel nauw bij betrokken geweest, vanaf het begin eigenlijk. Van, kan het in jullie museum? Hoe groot en waar? En zo zijn we eigenlijk gestart. En steeds enthousiaster word je dan. Dan denk je, oh, maquette, iedereen vindt dat heel leuk. En, dus op een gegeven moment besloten, we zetten hem op de overloop. Staat hier mooi. Te stralen, zou ik bijna willen zeggen. Goedemorgen allemaal op deze heugelijke dag. Namens de Stichting IJsbreek hartelijk welkom allemaal. En vandaag onthullen wij voor u de maquette die het verhaal vertelt over de ongelukkige explosie buiten IJsbreken in oktober 1944. Deze maquette is mede dankzij uw bijdrage tot stand gekomen en daarmee bent u uitgenodigd en hier aanwezig als onze speciale gasten. It's all about the unveiling of the maquette, diorama, if you wish, and I'm going to tell you a short story about how we actually get from Market Guard, or not the Market Guard, from Overlord to actually the Dobbelaar farm. Ja, beste mensen, er zijn natuurlijk al heel veel waardevolle woorden gesproken. En het getuigt in ieder geval van grote betrokkenheid van enorm veel mensen. En ook het belang wat er is om de verhalen van de oorlog te blijven vertellen. De vele verhalen die tot op de dag van vandaag het weer allemaal in herinnering brengen en tot leven wekken. We worden vandaag aan de dag dagelijks geconfronteerd via diverse media, onder andere de televisie, van de oorlog in Oekraïne. Maar nog steeds is het moeilijk te bevatten voor mij hoe het is om in een oorlog te leven. Dag in, dag uit, maand in, maand uit en jaar in, jaar uit. Maar het gebeurde. Het gebeurde in de Tweede Wereldoorlog, het gebeurde hier in IJsendijken en het gebeurt nu in Oekraïne. Als dank voor al je precisiewerk en de vele uren vrije tijd die je in het maken van gebouwen Dankjewel. Ik ben zeer vereerd. Ik heb het met veel plezier gedaan om jullie te helpen om de maquette tot stand te brengen. En Anton van Marode die gaat uitleggen hoe dat de maquette tot stand gekomen is en hoe dat we moeten interpreteren. Anton? Jan, de maquette is gebouwd of gemaakt om de gevallen slachtoffers te eren die op die boerderij in rusttoestand, dus we zaten in een non-battle situatie, dat die daar gevallen zijn. Er zijn dus 50 soldaten gestorven, 50, 60 gewonden en er zijn er misschien 30 van die een dag of 2 dagen later ook gestorven zijn, maar daar hebben we helemaal geen gegevens van. Wat u hier ziet is de boerderij van de familie de Dobbelaren aan de Isabelleweg. De commandant van dienst had gekozen voor deze plek om de reis van die tanks, maar die kwamen eigenlijk van Kaap Griné, die hadden daar de kanonnen onschadelijk gemaakt. En daar hadden ze speciale apparatuur voor nodig. En dat waren bijvoorbeeld die tanks die je daar ziet met die korte loopjes. En die hij werd afgeschoten van ongeveer 100 meter en dan moest hij zijn doel raken. En dat waren meestal bunkers. Die hingen gewoon dwars door een betonnen muur. Echt waar? Ja. Dat werd gedaan door een raketinstallatie die erop zat. Er zat een slang aan. Die slang werd met de raket meegenomen en dan werd die slang naderhand gevuld met nitroglycerine. En dus wat doet dat nitroglycerine in zo'n vrachtwagen, dat schudt geen en weer en het minste geringste kan dat dan ontploffen. Wat wij denken dat er gebeurd is, en dat kan door statische elektriciteit geweest zijn, dat kan door het eventuele lassen zijn. De fysische eigenschap van nitroglycerine verandert bij 11, 12 graden Celsius. Uiteindelijk is het boeltje ontploft. Het is niet 1 keer gebeurd, het heeft een uur geploft. Okay. Want in die
Churchill tanks zaten natuurlijk explosieven. Die ze moesten gebruiken. Die stonden al in brand. Alle bomen stonden in brand. De Bohard stond in brand. Het was een enorme klap, want op 4,5 kilometer afstand voelde je de aarde trillen. En daar hebben we dus geen gegevens van, want we proberen toch misschien in België te proberen om die gegevens te achterhalen en te kijken wat dat op de schaal van Richter heeft gedaan, die ontploffing toen, 20 oktober om 1 uur 's middags.